Militaire oefening ook in Venray. Scouts vertrokken voor Vredeslicht. Het is vandaag 13 december. Dit is het PLMA-journaal. Op zaterdag 14 december om 2 uur 's middags wordt de nieuwe sportaccommodatie van tafeltennisvereniging Red Stars en judovereniging Venray officieel geopend. Wethouder Lucien Peters krijgt van de stichting die het gebouw heeft gerealiseerd de sleutel overgedragen. Op zijn beurt zal de wethouder de sleutel overhandigen aan beide sportverenigingen. Landmachtmilitairen hebben deze hele week samen met internationale defensieeenheden deelgenomen aan de oefening Purple Windmill. Deze oefening speelde zich onder andere af in Venray. In totaal deden er zo'n 150 personen mee aan de grote oefening. Deze wordt 6 keer in het jaar georganiseerd. Bijzonder aan de oefening is dat er een combinatie is gemaakt tussen de inzet van 3 Nederlandse krijgsmachtsdelen: landmacht, luchtmacht en marine. Belangrijk tijdens deze week is het oefenen met de samenwerking tussen het luchtwapen en grondgebonden vuursteun. In Oeroesgan heeft men geleerd dat het afzonderlijk werken van elkaar niet altijd goed werkt. Tijdens de afgelopen missies hebben we ervaring gehad dat het luchtwapen en het grondwapen afzijdig zijn gebruikt. En dat het veel efficiënter is om daar de mensen aan elkaar te koppelen en procedures af te stemmen. Om in ieder geval ervoor te zorgen dat alles veilig gebeurt, alles sneller gebeurt en alles op de juiste manier gebeurt. Die integratie heeft plaatsgevonden en dat beoefenen we ook specifiek in deze oefening eigenlijk. Voor de zogenaamde Forward Air Controllers is deze oefening dan ook zeer van belang. Zij zijn degene die vanaf de grond contact hebben met de piloten. Een belangrijke functie. U kunt zich voorstellen, de vliegtuigen die gooien op een gegeven moment een bom op een coördinaat. Of op in ieder geval een locatie waar een vermeende vijand zit. En je wilt dus zeker zijn dat er ook daadwerkelijk vijand zit. Dus die forward air controller die zit op de grond, die heeft daar met name het beste inzicht in. En de combinatie die hij dan maakt en de coördinatie die hij doet met het gevechtsvliegtuig, dat verzekert eigenlijk zowel het gevechtsvliegtuig ervan als de grondcommandant dat de bom op de plek terechtkomt waar je hem ook daadwerkelijk wil doen. Op de vijand en niet op het schooltje wat eigenlijk naast die vijand staat. Een van de Forward Air Controllers uit Nederland is luitenant Rens. Hij testte deze week zijn getraindheid tijdens Purple Windmill. Dat doe ik niet alleen dat doe ik in een team van 3 man. Dus ik heb naast mijn eigen functionaliteit nog een sergeant bij me, dat is een laseroperator en die ondersteunt mij erin. En tevens heb ik ook nog een corporaal bij die mijn chauffeur is en ook nog neventaken vervult. En voor ons is het gewoon een goede trainingsweek om daadwerkelijk met de verschillende toestellen die met name de luchtmacht bij ons heeft om daarmee te gaan trainen. De oefening werd ook ondersteund door Britse Hawks en Amerikaanse F-16's. Door de internationale standaarden is dit voor de Nederlandse Forward Air Controllers niet heel anders dan het werken met Nederlandse vliegtuigen. Nee, in principe niet, want de procedures blijven gewoon hetzelfde. Dus NAVO-breed is dat vastgelegd. Dus als ik iets over de radio tegen de vlieger of die pilootboer of stel zeg, dan is dat gewoon nog steeds hetzelfde. Dus hij snapt nog steeds wat ik bedoel. Het is alleen wel dat bijvoorbeeld de Britten en de Amerikanen met iets andere vliegtuigen vliegen. Dus qua bewapening zou dat wel wat andere dingen met zich mee kunnen nemen. Maar alles blijft voor 80% hetzelfde. De oefening vond plaats in het gebied van Venray, maar ook in Deurne, Sint-Antonis en Gemert-Bakel. Het kan dus ook zijn dat mensen uit de regio hier iets direct van hebben gemerkt. De mensen uit de regio die merken dat er voertuigbewegingen zijn eigenlijk door het gebied heen. Dus de militairen die rijden over de grond en die hebben daar soms contact met denkbeeldige vijand, wat wij oefenvijand noemen. Daar is een schermutseling, daar wordt vuurgevecht wordt daar gedaan en dan uiteindelijk wordt er een vliegtuig aangeroepen. En dan zal de bevolking die zal merken dat zowel de mensen rondrijden in het gebied, dat de vuurgevechten gaan plaatsvinden, maar dat ook vliegtuigen redelijk laag omlaag komen en om daar inderdaad de vijand uit te schakelen. Alles gesimuleerd, dus er worden geen echte bommen gegooid, dus daar merk je in principe weinig van, maar wel dat de vliegtuigen laag naar beneden komen en dus hun gebruikelijke ding doen. De organisatie van deze oefening heeft zoveel mogelijk rekening gehouden met burgers en bijvoorbeeld ook bedrijven uit de regio. Carla Brugman uit Blitterswijk neemt de rol van fractievoorzitter over van het onlangs vertrokken statenlid Margriet van Tulder. Brugman kwam als nummer 2 van de GroenLinks-fractie in 2011 in de Staten en functioneerde recent al als vice-fractievoorzitter. Tevens is ze fractievoorzitter van de Venrayse partij PP2. Brugman volgt Van Tulder nu op als fractievoorzitter. Kees Moison, fractievoorzitter voor GroenLinks in Roermond, zal de vrijgekomen plek in de Limburgse Staten vullen en wordt op 20 december geïnstalleerd.
Elke Franke van basisschool De Kruutwis is winnaar geworden van de regio Limburg en Oost-Brabant van de Vredesposterwedstrijd 2013. Deze wedstrijd wordt ieder jaar georganiseerd door de Lions Clubs over de hele wereld. Franke, die al eerder de voorronde won in Venray, eindigde van alle Nederlandse deelnemers op een tweede plaats. 40 scholen, in totaal 1500 kinderen van de groepen 7 en 8, maakten posters over het thema Our World, Our Future. De jury prees de symboliek in haar poster. 2 kinderen van verschillende huidskleur, gescheiden door een gekartelde lijn, dromen over hetzelfde. Vrede in de wereld waarin zij samen willen leven. Het kleurgebruik is goed gekozen, aldus de jury. Franke ontving uit handen van Pim de Bekker, coördinator van de Vredesposterwedstrijd in Zuid-Nederland, een cadeaubon, een Achievement Award en een bloemetje. Gisteravond vertrokken vanuit Venray 50 Nederlandse scouts richting Wenen. Hier wordt op zaterdag 14 december een grote viering gehouden waarin het vredeslicht wordt overgedragen aan alle deelnemende landen. Hieraan doen delegaties uit meer dan 20 landen mee, waaronder ook scouts uit Venray. Het is dit jaar voor het eerst dat er scouts vanuit heel Nederland mee zijn gegaan naar deze reis. Het vredeslicht, dat is een eeuwig brandend vlammetje in de geboortegrot in Bethlehem. En elk jaar wordt dat in de weken voor kerst eigenlijk over de hele wereld verspreid. En er is een Oostenrijks kind dat gaat dat daar ophalen en zaterdag verspreidt hij dat dan weer aan allemaal scoutinggroepen uit heel Europa. Om ervoor te zorgen dat het vredeslicht tijdens de reis niet uitgaat, wordt het licht goed beschermd. We hebben daar een hele mooie lantaarn voor gemaakt, een beetje een stormlamp zeg maar. Er staat gewoon een kaarsje in en die kan tegen een stootje en die zit goed beschermd en nemen we mee deze kant op. Dus hij gaat niet uit. Dat is in ieder geval niet de bedoeling, maar we hebben er 2, dus we hebben altijd een backup en daar zitten we nog wel eens mee te spelen, dat we hem weer over moeten zetten. En dit is een heel karwei, maar wel een leuk karwei. De reis heeft voor de scouting een symbolische betekenis. Het gaat er eigenlijk over om in deze donkere maanden voor Kerstmis een stukje vrede en vriendschap over te brengen. Buiten de symboliek gaat het natuurlijk ook om de sfeer en gezelligheid. Nou, dit is natuurlijk hartstikke gezellig. Vooral, we zitten nu daar met bijna 50 personen in een bus die elkaar eigenlijk niet allemaal heel erg goed kennen. Dus ze hebben zich allemaal ingeschreven op deze reis. En ja, de eerste uren, dat is natuurlijk nog een beetje kennis maken en aftasten hoe het is. Ja, waarschijnlijk wordt er vannacht heel weinig geslapen en wordt een hele gezellige reis daar naartoe. Aanstaande zondag komen de Venrayse scouts weer aan op het Veolia-station in Oostrum. Daar volgt de korte dienst en het eerste vredeslichtje wordt dan overgedragen aan burgemeester Hans Gielissen. Tot zover het PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Dit was overigens ook de laatste van dit jaar. Het journaal heeft even een winterstop. Dat houdt in dat wij er vanaf 13 januari weer zijn. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is het bewolkt en wordt het 1 graad. Overdag kan het licht regenen, maar blijft het met zonnige perioden meestal droog. De temperatuur zal uitkomen op zo'n 6 graden. Zondag wordt het een graad of 8 en is het overwegend droog. Wel is het zwaar bewolkt en kan er wat motregen vallen. Ik wens u namens het hele team van PLMA TV alvast prettige kerstdagen en een gelukkig nieuwjaar. En tot 13 januari.